Sinterklaas. Het liefst lees ik een mooi verhaal over een monster of een generaal. Ik veeg je Jo nou nog een keer, jou mij maar een mooi boek dit keer. Ik weet Jo hou het altijd druk, misschien ha ik dit ieder lok. 5 december is voor mij de dag, geef je een mooi boek voor mij. Ik roep je naar je telefoon, een Xbox is mij te gewoon. Ik vreeg het Jo voor de laatste keer, maar ik van Jo een boek dit keer. Een mooi verhaal, speciaal voor mij. Het liefst maar mooie plaatsjes erbij. Dit is het eind van dit gedicht. Ik dacht mijn beide eigen dicht. Goeiedag, Jo en ik. Mooi boek. Het komt van stoel wezen. Is het een cadeautje?